meer mensen een leven lang laten genieten van sport en bewegen. Dat is een belangrijk streven in de lokale sportakkoorden van Ede, Rhenen en Wageningen. Organisaties uit onder meer de sport, gezondheid, welzijn, onderwijs en recreatie hebben ambities geformuleerd en hieronder hun handtekening gezet om dit streven waar te maken. Er is hiervoor nog steeds geld beschikbaar. Organisaties met concrete ideeën kunnen nog steeds een subsidieaanvraag indienen. In deze aflevering van Sportakkoord Nieuwslits zien wij een project dat deze subsidie al heeft gekregen. KV Arena heeft subsidie ontvangen vanuit het Sportakkoord. Voor welk project? Voor Sam Multisport Kids. Dat is een project voor kinderen van 3 tot 6 jaar, zodat ze kunnen sporten. En daarmee komen verschillende beweegvormen aan bod, zoals klimmen, rennen, balanceren. En op die manier kunnen de kinderen zich beter motorisch ontwikkelen. Wat is de reden dat er subsidie beschikbaar is gesteld vanuit het Sportakkoord voor dit project? Vorig jaar hebben we met Rhenense organisaties hebben we het Sportakkoord samengesteld. Daar in het Sportakkoord staan verschillende ambities en doelen die we de komende jaren willen behalen. En een van die doelen is dat kinderen wat vaker en veelzijdiger gaan bewegen, zodat hun gezonder worden. Maar ook dat hun motorische vaardigheden worden verbeterd. En dat is dit een mooi voorbeeld van. Wat is de reden dat KV Arena dit project heeft bedacht? We vinden het van KV Arena heel belangrijk dat kinderen kunnen sporten, zeker ook al vanaf een jonge leeftijd. En het is leuk om op deze manier onze vereniging meer naamsbekendheid te geven en meer leden te krijgen. Wat betekent de subsidie voor KV Arena? Met deze subsidie kunnen we het mogelijk maken dat we verschillend materiaal hebben aan kunnen schaffen, waarbij de kinderen dus de verschillende vormen ook kunnen toepassen. Ook kunnen we de trainers ondersteunen, dus meer lesideeën geven en ook eventueel opleiding daar waar nodig. En we kunnen meer naamsbekendheid door flyers enzovoort. Kunnen organisaties nog subsidie aanvragen? Jazeker. De subsidieperiode loopt nog 2 jaar lang door, dus tot en met 2022. We hebben 4 subsidierondes per jaar, waarop mensen aanvraag kunnen indienen. En meestal hebben ze al binnen een week antwoord terug of ze subsidie hebben gekregen of niet. Waaraan dient een project te voldoen? Nou, allereerst moet het een goed idee zijn. Daarnaast verwachten we ook wel dat de subsidieaanvraag wel goed is uitgewerkt, dus dat het haalbaar is en dat er over dingen goed is nagedacht. Maar het is wel een wat makkelijker aanvraag dan een standaard aanvraag bij andere subsidies, die vaak wat veel tijd kosten. We proberen het wel laagdrempelig te houden, maar het moet wel goed uitgewerkt zijn. Waar kunnen de organisaties deze informatie vinden? Op de website van Sportservice staan de sportakkoorden, maar ook bijvoorbeeld de formats waaraan een sportsubsidie moet voldoen. Heeft u een project of een goed idee om mensen een leven lang te laten sporten en bewegen? Wellicht komt u in aanmerking voor een financiële bijdrage of andere ondersteuning. Stuur uw aanvraag naar het e-mailadres dat bij deze video vermeld staat.